Wij hier nu het betere waar van Nederland de meeste zinnen en droeg. En vierders, ja, de wien stutst de kop op van de midden. En daar toch viel het dan wat kouder aan, maar vierders een prima dag. Dat zal de komende dagen oors worden. Joen en vannacht al meer en meer bewolking. Nog wel een paar opklarings en het lijkt het bij u droeg te blijven. Temperaturen 8 tot 10 graden, de wind uit het noordoosten, matig en vrij krachtig, maar die kan in het watergebied eerst dan wel krachtig wezen. Krijgt 4 tot 6. Dan zetten we terug naar maan. Ja, ik denk geen zinnen. Meest bewolkt of Vierendal bewolkt. Er is een bui, buiken, maar ik flinke droege perioden en de temperaturen al bij 12 graden in de kustgebieden en op de eilanden. 14, 15 graden op het Versteloon, vooral verder op de provincie, de hegere temperaturen. En dan de wind, die komt morgen uit het westen waai, zwak of matig, krijgt 2 en 3. We zeggen vooruit, vrij toch wel een dag maar. Ik betieden wie het waar, Rijn, lichte Rijn en een temperatuur om het bij de 11 graden heen. Duidelijk te koud voor de tijd van het hier. Dan komt sneeuw, bevrijdingsdag. Flink wat zinnen. Droeg waar, positief, maar ik de temperatuur ben aan de lege kant. 11 graden, ja, dat zullen we eens zien klaarmatten. En in de nacht naar Snijta komen ze op frost aan de groen. En dat kan wel eens min 3 en min 4 graden worden aan de groen dus. Zeggen we naar Snijn, ik heb weer 11 graden, droeg waar, flink wat zinnen. Nou ja, we moeten morgen, maar weer even in het waarschuwen.